We gaan nu naar Landschappen van de Verbeelding. Filmconservator van het Limburgs Museum, Frank Holthuizen, die gaat ons een presentatie doen over de film De Waterwolf van Itteren. Onder andere. Welkom, dankjewel. Dank je, Christian. En leuk dat ik een verhaal kan komen houden op dit hele mooie congres. En ik ga met u navigeren door het filmerfgoed van Limburg, van Nederlands Limburg, langs de Maas. En die Maas die zijpelt door in een aanzienlijk aantal archieffilms, tv-uitzendingen over Nederlands Limburg, speelfilms ook, niet gek natuurlijk. En ik heb de omvang niet berekend, maar een beetje grappend. Je moet denken aan een aantal kilometers film, een aantal kilometers magneetbanden, videobanden en ettelijke terabytes aan nieuwere media. Als u dat wat zegt tenminste. In ieder geval, het thema is alom tegenwoordig in de oude en de nieuwe media. En we zien die Maas in al zijn verscheidenheid en al die verschillende gezichten van de Maas binnen de vele genres die het Limburgse filmerfgoed kent. Van de kleine familiefilm tot de hedendaagse speelfilm. En dat filmerfgoed van Limburg, van onze provincie, is rijk. Zo bijzonder als Limburg toch is. Kijk naar bijvoorbeeld het landschap, de geografische ligging, de oude katholieke waarden van de provincie. Zo speciaal is ook die filmcultuur van Limburg, als verbeelder daarvan. Zo speciaal in elk geval dat steeds opnieuw filmmakers werden geïntegreerd door het landschap en de cultuur van de provincie. Gevoed door de verhalen die onze regio prijsgeeft, heet het dan in de actuele brandingtaal. Maar ook branding is van alle tijden. Want zodra een jaar of 100 geleden de allereerste reportages over Limburg in de bioscoop verschenen, stonden de toerismeorganisaties en bedrijven in de rij om het nieuwe medium film te omarmen. En anno nu zijn het de onafhankelijke film- of televisiemakers die hun verhalen graag situeren in het Limburgse landschap. Om de Maas te laten zien en de heuvels daarin. Bijna clichématig zijn daarin natuurlijk wel een kern. Het zijn in elk geval voor scenario-schrijvers en regisseurs mooie metaforen om mee te werken. En ook is het een feit dat al in de vroegst bewaarde films over Limburg die Maas dus een rol speelt. Als idylle, als economische factor, als een stads- of dorpsgezicht, maar ook als veroorzaker van leed. Een feit is dat de makers of opdrachtgevers van deze films in de jaren 10, 20 van de vorige eeuw laten zien wat een beeldbepalende factor die rivier is. En gedurende een eeuw komt de rivier dus op ontelbare manieren voorbij en steeds opnieuw. Logisch zou je denken, hij is alom aanwezig. Dus zien we hem als decor van een familiefilm, een boottochtje, op een zwempartijtje in een familiefilm. We zien hem als vervoersweg voor steenkolen in een productiefilm van de Staatsmijnen. We zien hem als recreatiegebied in een Limburg-promotiefilm, als bron van misère in de jaren van overstromingen, of alleen als herinnering aan een tijd toen de Maas nog puur en niet vervuild was, zoals een van de hoofdpersonen mijmert in De Waterwolf van Itteren, de documentaire van Hans Heijnen uit 1996. En deze prijswinnende documentaire die markeert zo'n beetje dat ik toen begon met mijn werk als filmconservator in het Limburgs Museum. De liefde voor verhalen over Limburg die werd erdoor aangewakkerd. En mijn fascinatie voor deze filmmaker en zijn werk begon daarmee. Maar bepalender nog, belangrijker nog, is dat de amateurbeelden die deze documentairemaker gebruikte in De Waterwolf van Itteren, opnames uit de jaren 50 en 60, eigenlijk een beetje de start vormden voor het verzamelen van dat soort beeldmateriaal in onze collectie. Kort daarna heb ik die beelden ook kunnen verwerven en dat markeerde een beetje de start van het verzamelen van veel meer amateurfilmbeelden over Limburg in de 25 jaar daarna. Enfin, dat alles om te introduceren waar we naar gaan kijken. Voorbeelden van hoe allerlei filmmakers in de provincie door de afgelopen 100 jaar de Maas zich hebben laten inspireren door de Maas. En te beginnen dus met die Waterwolf van Itteren. Heijnen tekent hierin een beeld van een kleine dorpsgemeenschap, die wordt gekenmerkt door vergrijzing en daarmee schijnbare stilstand. Dat doet hij met een groot gevoel voor de humor, de tragiek en de weemoed van de dorpelingen, die ze met zich meedragen. De hoofdpersonen, onder wie de womanizer Sjoke, een oud krantenbezorger, maar ook antiquair Jeus Schepers, die zijn hoogbejaarde mensen, maar ze staan, hoewel ze met een been in het verleden staan,
zijn ze ook nog steeds heel erg vief. Ze gebruiken een ferme taal en de humor van die mannen is aanstekelijk. Ze staan nog midden in het leven. Een aparte rol is weggelegd voor de chroniqueur van het dorp, Erik Schepers, de zoon van Jeu. En die legt een documentaire fotocollectie aan van dorpelingen, maar ook plekjes langs de Maas. En is daarmee misschien wel de evenknie van de filmmaker. Het gaat maker Hans Heijnen niet om het emotionele verhaal van getroffen bewoners in het dorp. We zien geen gedupeerde Itterenaren, we zien geen verwijten richting overheid, geen tranen. Die film gaat dieper en toont een menselijk verhaal en een samenleving die al sinds mensenheugenis met de Maas leeft. Die overstroomt het ene jaar meer dan het andere jaar. Dat laat de mensen eigenlijk een beetje koud in de film. Wat hen meer interesseert is het verleden. En het verleden wordt elke dag door die Maas aangewakkerd, de herinnering daaraan. Het was beter en mooier toen de Maas nog schoon was. En er is nog veel meer aan de hand in het filmverhaal. Het individu tegenover de samenleving, de dorpsbewoners die een beetje als mafkezen worden weggezet, als rariteiten. Het zijn vaak intriges, het lijkt wel drama, maar het zijn echte mensen in deze films. Maar dat voert hier wat ver. We wilden het hebben over de Maas. Dus ik laat u even een stukje zien uit de film, waarin we die womanizer Sjoke zien, de oud-krantenbezorger, en op de achtergrond een andere Itterenaar. En eigenlijk tekent die scène een beetje de sfeer van de film. De Maas die speelt op de achtergrond mee, steeds in de film. En je proeft hier een beetje de sfeer van grappen maken over de hoofdpersoon. En aansluitend uit dezelfde film die archiefbeelden waar ik het over had uit de jaren 50, 60. Opgenomen door eigenlijk een hele beroemde Nederlandse filmmaker, maar eigenlijk voor ons allemaal totaal vergeten, Johan Adolfs. Hij legde in de jaren 50, 60 in heel Nederland zo'n 2000 kleine dorpsgemeenschappen vast op film. En eigenlijk zijn dat weer heel bijzondere tijdsdocumenten op zichzelf. Nou, we gaan kijken. Niks, het gaat wel, maar ja, het overleefd, hij heeft vroeger gewerkt, is met de krant rond geweest. Hij heeft er pin in de beuk gekregen, hoor. Ik kom hier dan. Ja, dan sta ik alleen laten, hè. Moest mensen helpen, hè, hoe je nog het zit. Eenzaam maar verlaten. Dat vind ik wel goed, hoor. Nee, niks. Maar de vrijheid is ook zo weer. De klok die gaan we zetten, maar die kost ook geld, stroom. Palettes had er goed gezet. Nee, die Ja, dat kost stroom, maar niks kost. Betaalt enige op de 60 water per maand. En ik veel geld. Ja, maar hier is water, wie koopt aan de watershirt. Vroeger zat de kwarterie, die zoals we nooit maar dat is allemaal schreef ze tegen je. Ja, dat is een klassieker inmiddels, tenminste in mijn beleving. Maar hij heeft ook heel veel mooie prijzen meegewonnen met de film. Gaan we een heel stuk terug in de tijd en naar de oudst bewaarde films van Limburg. En tot die eerste kern van oude films over de provincie behoort Limburg in beeld. Een productie niet van een Limburgse maker, want die waren er toen. Ja, nou ja, goed, er werd wel gefilmd in Limburg, maar nog niet echt door de filmers. Want de scheidingslijn tussen filmers en fotografen was nog heel dun eigenlijk. De professionele filmers kwamen toch meestal van buiten de provincie. En Haarlem kende een filmfabriek, Hollandia. Eigenlijk de voorloper van de Polygoon filmproductiemaatschappij. En die draaide in Limburg in het zuiden, want het noorden was toch nog onontgonnen en donker gebied. Maar het zuiden, dat was toch het aantrekkelijke gebied voor de buitenstaander. Deze film, best een lange film van, ik geloof, een uur in totaal, in 5 delen. Een onderwijskundige film die ook in de bioscopen kwam. Over het landschap, over de economie en over het leven van de Zuid-Limburgers. Met Maastricht en Valkenburg als eyecatchers. En hier een scène van het ruige Maaswater bij de Servaasbrug in Maastricht. Ja.
Ik wou zeggen geen geluid, want ongeveer tot 1930 was het geluid in de bioscoop, werd live bij de film gemaakt. Let op de graphics. Ja, je ziet, het zijn echt heel mooie, zacht getinte beelden uit de tijd dat bij de film 35 mm was dat. Een heel mooi, rijk palet aan kleuren had. Een scherpte. En deze kleuren zijn ook op de film chemisch zeg maar, aangebracht. Dus je hebt niet zwart-wit, dat heette tinting en toning, dit proces. Waardoor je eigenlijk elke scène een kleur meegeeft die bij een bepaalde sfeer uitdrukt. Ja. Ja, mogelijk op scholen ook, maar het was in elk geval wel echt bedoeld als onderwijsfilm. Hè, als pendant van de schoolkaarten, van de landschapskaarten, platen, maar dan niet, ik denk met een kleiner filmprojector. Niet het grote formaat van de bioscoop. Ja, 16 mm waarschijnlijk, ja. Gaan we naar een hele andere iconische film uit onze collectie. De Puinfilm heet die in de volksmond. Venlo 1945 officieel. En hier zien we de Maas. Eigenlijk is de Maas hier de veroorzaker van een enorm drama in de stad. De bombardementen op Venlo van het najaar 1944. De bruggen werden geraakt door Britse bommenwerpers, maar door het slechte zicht werd ook een groot deel van de binnenstad van Venlo getroffen. Na de oorlog, dus in de zomer van 1945, hebben twee Venlose fotografen, Dree Brenniger en Bert Thierry, deze puinfilm opgenomen. Als een soort van Giro 555-film eigenlijk, om een oproep te doen aan het land om hulpgoederen naar Venlo te sturen. En de film met geluid, maar dat horen we zo meteen even niet, kort stukje, werd eerst aan koningin Wilhelmina vertoond in september 1945. En daarna ging die de bioscopen in. En zal ongetwijfeld de nodige hulpmiddelen en voeding en bouwmaterialen naar Venlo hebben opgeleverd. Echt een voorbeeld van een hulpactie van la lettre. Dat bestond toen ook en was ook nodig. We gaan even kijken. We zien mensen in de stad puin ruimen. En een postbode die voor het eerst weer post komt afgeven. Het geluid moet je zich voorstellen, hierbij is een hele dramatische muziek. De eroica van Beethoven werd heel vaak gebruikt in film. Een traag, beladen commentaar. Daar komt hij.
Ja, het contrast is ook heel groot. De opnames uit deze film zijn allemaal in een heel fel, helder zonlicht opgenomen. En dat zagen we eigenlijk in het begin in een oude kopie niet terug, maar we hebben nieuwe kopieën gevonden die nog heel gaaf waren. En dan zag je echt de glinstering van het zonlicht. En dat is natuurlijk een heel bizar contrast met de ellende die er vooraf gaat. Nou, dan gaan we even naar de voorlichtingsfilms. Onze collectie kent een enorme hoeveelheid voorlichtingsfilms van allerlei organisaties, die ideologisch, commerciële bedrijven, bestuurlijk. En ook natuurlijk waar de Maas figureert. Deze opdrachtfilm van het ministerie van Verkeer en Waterstaat is zo'n typische brandingfilm weer, zoals we er dus heel veel in de collectie hebben. Dat noemen we nu branding, dat heette vroeger, hoe heette dat vroeger? Promotie of voorlichting of werving. En we zien beelden van het gaat over de scheepvaart op de Maas als economische factor. En zoals heel vaak in die voorlichtingsfilms ontbreekt ook de romantiek niet. Dus het gaat ook over de binnenvaartromantiek. 10 minuten nog. Oh, ja. Kunstmest, zand, kolen, mijnsteen, koks. Gaan van wal naar schip en van schip naar wal in de havens van Stijn. De cementindustrie ligt tussen Pietersberg en Maas. Tussen grondstof en afvoerweg. Dichtbij ligt Maastricht, de oudste stad van Nederland. En de oudste industriestad. Ceramiek, porselein, zinkwit, chemische producten, papier. De Maas brengt hun grondstoffen, de Maas vervoert hun producten. Ja. We blijven even bij de scheepvaart en we gaan naar ingenieur Johan Zuurdeeg, Rijkswaterstaat-ingenieur. En in zijn tijd in Limburg maakte hij ongeveer 10 films eigenlijk als afgeleide van zijn werk, wat hij deed. En dat zijn films over weg- en waterbouw, maar ook kleine rampen die hij in beeld gebracht heeft. Zoals hier een veerpont en een veerschip die door het hoge water worden getroffen en daarna rijp voor de sloop zijn. En hij gaf er ook zelf commentaar bij. Hij besteedde heel veel aandacht aan zijn filmpjes. Reeds de 9 januari deed zich een nieuwe scheepsramp voor. Het bijna 1800 ton grote sleepschip Persephone dreef op de stuw bij Borgharen en zonk dwars daarvoor, terwijl de sleepboot Bertha geklemd werd tussen stuw en sleepschip. De kalilading werd door de stroom uit het schip gespoeld en ging geheel verloren. Het schip kon 11 dagen later worden gelicht nadat het water belangrijk was gevallen en het stuwpeil zo ver kon worden afgelaten dat het schip voldoende kon worden leeggepompt om weer te drijven. Zowel de Persephone als de Bertha waren alleen nog geschikt voor de sloop, terwijl de schade aan de stuw een kleine ton bedraagt.
Christian, hoe lang heb ik nog? 5 minuten. Oké. Ik ga er snel doorheen. Volgens mij moet het precies lukken. Ja, we hebben nog ook het werk van de Maastrichtse industrieel Edmond Hustings, de zeepfabrikant, zeg maar even, en ook Homo Universalis in de collectie. En hij was eigenlijk geen goede filmer, maar hij heeft ontzettend veel gefilmd en gefotografeerd. En hij was niet zo'n goede filmer, omdat hij eigenlijk vooral dit deed met zijn camera. En dat zul je zo zien. Maar goed, dat is niet een minder. Het zijn wel vaak films die een hele grote historische waarde hebben en een sfeerbeeld neerzetten van zijn werk, wat hij veel heeft uitgelicht in zijn films, zijn eigen uitvindingen, zijn contacten met de wetenschappelijke en de culturele wereld, die regelmatig in beeld komen. Maar ook zeker Maastricht en omgeving. En hij hield ook heel veel van het maken van autoritjes met zijn camera aan, dus filmen vanuit de auto. Dat zien we zo meteen ook. Hij heeft shots gemaakt tijdens de bouw van de Kennedybrug in Maastricht. En daarna rijdt hij een jaar later ongeveer over diezelfde brug met zijn auto en zie wat gebeurt. Ik heb het eerste stuk iets versneld, omdat dat geeft een mooi beeld van het zwiepen met de camera. En veel films, dan moet je ongeveer denken aan een 200 films of zo, 16 mm films. Ja, eigenlijk een gebrek aan focus, kun je zeggen. Je ziet de brugjes klaar, maar zo te zien wordt nog gewerkt aan de afritten en de opritten. Ja. Ik denk dat ik naar de laatste toe ga. Ik had nog een fragment over landschapsbeleid, want daar hebben we ook veel van in de filmcollectie. Met name uit het audiovisuele archief van de provincie Limburg, dat we ook beheren. Maasbeleid, grindwinningsgebieden, alles in beeld gebracht, ook op video, met name als promotiemateriaal, als informatiemateriaal. Die slaan we even over. We gaan eigenlijk naar het noorden terug. We begonnen in het zuiden, we gaan naar Venlo terug. De watersnood van 1993 in een documentaire van Omroep Venlo, die natuurlijk ook rampenzender is in tijden van nood. En deze documentaire, Het geweld van een oude dame, blikt terug op de kerstperiode van 1993 tijdens de grote overstromingen, chronologisch. En laat eigenlijk zien vanaf het begin van het opkomende water tot het water dat weggelopen is, alle perikelen daartussenin. Ik laat even een stukje intro zien van die documentaire om een indruk te geven van het dramatische gehalte. De presentator en de opkomende aanzwellende dramatische muziek die het drama inluidt. Kerstmis 1993 zal veel mensen in Noord-Limburg nog lang bijblijven. De Maas treedt wel eens meer water over oevers, maar zelden zo erg als in de laatste week van vorig jaar.
De Stadsomroep Venlo deed verslag van een rampweek via radio en televisie. In de komende documentaire ziet u een samenvatting van die verslaggeving. Chronologisch vanaf het moment dat weinigen zich nog echt realiseren hoe erg het gaat worden, tot en met de chaos die het water achterlaat als het weer is teruggetrokken. Behalve dat aandacht voor de afgelopen eeuw. Hoe vaak was het hoogwater en hoe erg was het bijvoorbeeld in 1926. Maar vooral blikken we terug naar de laatste week van vorig jaar. Kerstmis 1993. Een feestjaar was het eigenlijk voor Venlo. Maar het kreeg een wat minder feestelijk eind. Zover, dank je allemaal. Dankjewel Frank. Blijf nog even staan voor het vragen naar deze fantastische beelden. Wie wil nog een vraag stellen voordat we de pauze ingaan? Of is iedereen onder de indruk? Iemand nog? Nou, dan gaan we naar de thee. Dankjewel Frank. We hebben een kwartiertje. En daarna moeten we ook weer echt terug zijn. Dus een kwartiertje thee en koffie drinken. En daarna is er het woordje van de schepen van Maaseik. Tot straks.